Nou is het mooi waar, maar we beleven weer wat. Als het harde wind is, windkracht 8, 9... nou, dan hebben we toch wel een behoorlijke uitslag van die wettertoer. En dat verneem je wel. En dan de lampen die zwiepen wat heen en weer. En we hebben elke keer zo'n idee van... hij stiet al de 103 hier, dus hij zal net direct omvallen. Maar het is wel een apart gevoel. Ik ben een jonkje van 11, 12 jaar. En we moesten vaak op familiebezoek bij Omke Jitsen in Nes. Nes ligt bij Akkerum. Hij heeft een plaats onder de boon. En daar zit ik een wettertoer. Een mooie wettertoer uit 1950. Nou ja, mooi, maar in ieder geval... ik vond het een prachtig interessant ding. En als jonkje ging ik daar vaak heen. Onder het stiekeltrie terug, onder het sletje heen. En dan wie ik wel op verboden gebied, het weer wel heel spannend. Maar dan zie ik het in die schachtongen. En dan, ja, droomde ik daar wat over die wettertoer. En als je er omheen zegt, dan hier ik het altijd het idee dat die wettertoer ontvallen weer. En ik droomde er altijd over dat ik dan een kamerkebop in die wettertoer hier. Nou ja, daar is in wezen mijn passie voor de wettertoers begonnen. En ja, dan is het natuurlijk prachtig mooi dat je in je eigen wenplak en geboorteplak dan de wettertoer van Snits bemachtigen kan. Dat is echt een droom wat dan uitkomt. Ik werk hier sinds 1998 en in het begin ja, helemaal overdonderd natuurlijk door het uitzicht. Maar hoe langer je hier werkt, hoe meer je eraan went. Tenzij er iemand langskomt en die zegt van, nou, wat heb jij een unieke werkplek? Dan realiseer je echt van dat je nou, ja, in deze toren zit met zo'n ontzettend mooi uitzicht. Een wettertoer is gebouwd voor een drietal functies in het wetterleidingnet. De eerste functie is eigenlijk om de druk in het leidingnet constant te houden. Het werkt heel eenvoudig. Een reservoir ophechten zorgt het automatisch voor druk in het net, omdat de druk in het net evenredig is met de hichte van de toer. Een tweede functie van een wettertoer is een stukje voirie op het plak waar je het water nodig binnen. En als derde kan een wettertoer heel goed fungeren als een soort waterslagdemper.
Dus mocht er ergens in het waterleidingnet een drukstiert ontstaan, dan kan die vrij uitstroomen in het reservoir van een watertoer. Nou, er zijn ongeveer 15 watertoren in Friesland. Maar het is wel zo dat er steeds meer watertoren buiten gebruik rijden. Dat ze hun functie als watertoer verliezen. Ja, die monumentendag die wie in 1993. Dus maar een paar 100 oren mensen ben ik die watertoer op West. En op een of andere manier heb ik wel een idee, maar het weer helemaal net concreet. Maar ik heb wel een zaklamp meegenomen. Ik dacht, ik wil zien hoe groot is die toer daar bovenin waar het wetter zit. Nou ja, het wetter weer er al uit. Maar met een paar 100 mensen ben ik die watertoer voor het eerst beklommen. En dat weer iets machtigs moois. Voor de eerste keer dat hele trap kwam heen en dan bovenop die watertoer staan en dan hoorde je het eigen stadje en dat weer zinnig mooi. Maar ik was nog net concreet bezig met die watertoer om daar wat met te doen. En toen roerde ik met mijn vrouw de trap naar onder toe. En één keer, ja, het is misschien wat een raar verhaal, maar ja, het kwam gewoon binnen, zeg maar. Ik hier echt in één keer een fles van, nou die watertoer die wordt van mij. Daar komt mijn kantoor in. En diezelfde jongen heb ik een brief geschreven onder wetterleiding en heb gevraagd dat ik een plan ontwikkelen mocht voor die watertoer. Daar hebben ze heel positief op gereageerd en ik kreeg 3 maanden tijd om daar een plan van te ontwikkelen. En maar 3 weken al klaar. Hier kan een tekening, hier kan een exploitatiebegrutting maken van nou, zoveel kost het om dat te verbouwen. En ik wie direct al van doel om daar mijn bureau in te plaatsen. Maar ik wil heel erg er maar bezig om zo volle mogelijk van die watertoer te behoren. Net het helemaal te verhoren, maar zo volle mogelijk hergebruik. Nou, en dat is, slagen. Het had nog wel 4 uur dwarren voordat het zo 4 wier. En toen heb ik hem dus uiteindelijk gekocht. We hadden 32 hier wij wennen in het Veen en dan gingen we dus een zaak. En wij woonden dus om 2010 woonden wij de zaak beëindigen. En toen zocht ik naar een appartement in 1999. En daar zie ik dus toevallig bij de makelaar die dat uit de watertoer. En dat was een leuk plan. Net dat ik dus bijzonder alleenig vanwege dus dat de watertoer weer, de appartementen en het ontwerp, dat vond ik schitterend. Het eerste plan wie afkeurd, want dan gingen we ik nog grote balkons aan. Maar de watertoer is een stadsbepalend monument. Dus dan mocht geen uitstekende deal aan die toer komen. Om in een watertoren te wonen is natuurlijk extra speciaal. Het wordt ook speciaal als mensen vragen van waar woon je? Wij wonen in een oude watertoren. Oh, woon je in een oude watertoren? Dat is leuk. Maar ja, wij wonen hier nu 9 jaar, dus het wordt zo langzamerhand wel normaal. Maar we genieten er iedere dag van. Het uitzicht hebben we wel zien veranderen. We hebben daar dat is de noordwestkant. Daar is een hele nieuwe wijk eigenlijk gebouwd, dus de Vrijheidswijk. En als ik dan naar het westen ga, nou, daar kunnen we de Noordelijke Hogeschool, de nieuwe dingen zien. Op de zuidwestkant zien we de Frieslandbank met zijn mooie koepel die
volgens mij net klaar was of net nog niet. Het provinciehuis hebben we ongeveer zien bouwen. Dat zijn dan de grote dingen die je kan zien. Dus eerst zie je heel veel kranen. En dan ineens zijn ze weg en dan wordt het provinciehuis geopend. Oer die goenen. Die goenen van de Wettertour, ja. Ja, dat is wel een aardig verhaal. Ik mocht de tour op een gegeven moment weer het al jaar roen. En toen mocht ik mijn keepje van een goenen. Een symbolisch bedrag. En toen fietste ik maar mijn beide jongens van Driels naar Snits. En toen zei ik van jongens, Sjum, die Wettertour, ja, dat zeggen ze wel. Nou, ik zei, die is nou van Heid. Die mocht ik keepje van een goenen. En nee, zeiden ze, van dat is toch net weer. Want een jonkje van, van alle vier, die kan wel begrijpen wat een goen is, maar net wat 100.000 goenen is. Want van een goen ken ze een ijskookkeepje. Dus dat was wel heel mooi dat ze zeiden van, nou ja, dat is net weer, dat weer een grapje. Dat konden ze net leuwen, maar het weer wel zo. Ik mocht een keepje van een goenen. En die goenen die heb ik wel waarom kregen, maar de opening van de Wettertour, toen had de waterleiding Friesland hier West en toen kwamen ze maar deze goenen omzetten. En dat is een goene uit 1908, een zilveren goene. Dat is het hier waar de Wettertour in gebouwd is. En daarmee zouden ze van, nou ja, het is zo mooi fraai opknapt. En dat willen we graag, maar deze goene willen wij dat bekrachtigen. Dus ik kan eigenlijk zeggen van, ik heb hem vergeven gekregen. Deze trajectoren waar hier de maquettes van op tafel staan, binnen 12 nog van in gebruik. Nes bij Akrum die is inmiddels boeten gebruik stelt. Dokkum wordt nog wel gebruikt en Frenscher staat op een nominatie om eind van dit jaar, dus eind 2012, boeten gebruik genomen te worden. De rol van de Wettertour in het waterleidingnet is steeds lichter worden. En voor hen kunnen wij pompen alleen maar on- en uitzetten. Sinds kunnen wij pompen gewoon in toeren regelen en daarmee de druk ook in het net regelen. Dus er is net meer de hichte van het water in de Wettertour bepalend, maar gewoon het toerental van de pomp bepaalt de druk in het net.
De watertoer van Drachten neemt wel een bijzondere plek in het waterleidingsysteem. Omdat die toer in de jaren 50 gebouwd is, stierde er midden in het land, eenzaam en alleenig. En nu stiert er midden in bebouwing. Deze toer die onderscheidt zich van de orde omdat er 2 reservoirs in zitten. 2 reservoirs boven elkaar, wat je vanuit de boetekant zou net joggen. Maar dat hebben ze met zin in, omdat de onderste bak met water is bedoeld om de waterleiding in Drachten op druk te houden. En de bovenste bak die leidt wat hoger, dus met een hogere druk wordt het boetengebied van Drachten op druk houden. Ja, die trap, dat is een heel verhaal. Die moest eruit. Anders kreeg ik net bouwvergunning. Het had te maken met arbowetten en stijghoogten en er moest een rustbordes in. Dus het doel weer om er een hele nieuwe trap in te zetten, een aluminium trap. Maar ik zei, het is toch zonde. Ik wil net het boek staan als degene die die trap eruit sloopt heeft. En ik zei even in de gemeente van, ja, maar zo'n watertoer, dat bestaat voor het grootste part uit water. Het water wie er al uit, 300.000 liter. En voor de rest is het alleen nog maar trap. En dat zou er dan niet nog uitmaken. Dan hoor je eigenlijk niks meer van de watertoer horen. En ik wou zo graag dat het zo vol mogelijk origineel bleef. Dus wij hebben onderzocht hoe dat moest. En toen heb ik in Voen een adviseur die zei van, nou eigenlijk is het heel simpel. Wat hier beneden gebeurt, dat is bouwbesluit 1. Dat wordt net werken, dat wordt ik net wennen. En wat er boven gebeurt, dat is bouwbesluit 2. Dat is nijbouw. En daardoor hebben we krek maasvoen in het net van de wetten. En daardoor mocht die trap blijven. Maar het wie op dat stuit al zo via dat het dak er al weer. En het weer krek een week voordat de trap met een grote kraan eruit sloopt worden zoeken. En nou eerder nog bewaren. Wij hebben dit dus in de ruwbouw hebben we het meegemaakt. We hebben een bezichtiging gehad zoals hij in originele staat was. Dat we een aantal stalen platforms met stalen treppen die tot aan de onderkant van het waterreservoir wie om daar dus de druk te controleren. Een omke van mij wie hoofdambtenaar bij de waterleiding dus. Ik kon nog steeds in de baan van Weilen, mijn oom. Die had eerst hier, bij wij nou het appartement hadden. Dat vond ik wel heel indrukwekkend. En wij hadden het wel helemaal naar eigen inzicht. Gaan wij dus hier verordeningen aangebracht. Er is een lichtbui in Kaam. We hadden er klierverwarming, we gaan marmeren kleren hebben. Ja, dat zijn keuzes die je maakt. Aan de 4e verdieping hebben we een kolom van 80 bij 80 in de kamer staan. Architectonisch gaan wij de kolom naar de wand gebracht. Terug een rondboog. Waar terug dus het accent net specifiek op die kolom komt. Wij wilden graag een open keuken, een kamerkeuken. En ik wilde graag dat een van de 4 pilaren hier een deel uitmaakte van de keuken. En dat is aardig gelukt. Wij zitten hier onder het bassin, waar het bassin was. En hier eindigen dus de nissen die in de toren zitten. Wij hebben nog
tussen de 4 pilaren nog een grote dikke balk. En de ramen gaan hier naar buiten en dat is om het oppervlak te vergroten, zodat de kracht van het water beter werd opgevangen. En de vensterbanken liggen ook op allemaal puur beton. Dus we zitten in een heel betonnen huis. Dit is een foto uit Jochentje 9 of Jochentje 8, denk ik, misschien wel in het eerste jaar. En het is wel mooi dat de Wertertour daar is. Zo herinner ik van mijn jeugd. Het was vroeger altijd een wedstrijd tussen mijn broers en mezelf. Van dat we op vakantie waren en we zitten op de achterbank in het VW-kevertje van Heid Mem. Dan weet wat een wedstrijd van waar het eerst aan die Wertertour zeg. Nou ja, dan winnen we weer thuis. En zo herinner ik mij nog, maar ik heb hem zakocht. Dat we een Wertertour zonder gezicht. Dit is nog origineel en dit is nog origineel. Maar ja, dit stuk dat hebben ze in de 80 jaren hebben ze dat verbouwd. In wezen een beetje verprutst. En ja, is een hele blinde toren. En wij hebben er weer ramen in plaatst. En daar had er toch wat meer het beeld van destijds. En wel apart, want de meeste mensen die hadden eigenlijk net een idee. De snitsers hadden eigenlijk net een idee dat we zo'n mooie tour hadden. Maar doet die uit de stijgerskamer en die ramen zitten er weer in. Toen zei iedereen van, goh, wat hebben wij nog een mooie Wertertour gekregen in Snits. Ja, dat is vooral jongens is dat prachtig als dat lucht trok die ramen misschien. Dat is een geweldig mooi gezicht. We staan op deze mooie heldere dag hierboven op de Wertertour van Dokkum, die al sinds de jaren 50 een beeldbepalend object is in het landschap. Bij de bouw van deze Wertertour hier ze betochten hierboven op dit uitzichtplatform een restaurant te maken, maar dat is altijd bij een idee gebleven wat eigenlijk nooit gerealiseerd is. Hier een voorkeur voor de 4e verdieping, want dan ga je dus in feite het mooiste uitzicht.
Maar mist hoor je het contact met de wereld. Oud en nee, met vuurwerk is het hier natuurlijk een schitterend panoramisch uitzicht wat we hebben. En daar is geen belemmeringen van hegebouw in de omgeving. Dus we hebben hier een prachtig uitzicht. De luchtmacht die heeft hier 1 keer per zoveel jaar luchtmachtdagen. En een aantal jaren geleden was dat heel bijzonder gemaakt omdat er een speciaal squadron uit Amerika kwam. En die hebben speciale toestemming gekregen om over de stad te vliegen. Want wat wij zien lijkt of het vlakbij is, maar dat is naar de vliegbasis die we hier vandaan niet zien, maar wel weten waar die is. Maar toen mochten ze dus over de stad vliegen en ik weet niet meer hoe dat heet, maar je kon bijna de piloot in de cockpit zien vliegen. En ik rende hier in de ronde door het huis om ze maar te zien, want ze kwamen vlak langs, voor je gevoel. Nou, het is gewoon een prachtige werkplek, want er zit je echt midden in het waar. Er bent er heel erg bewust van elk waartype. En zeker nou in de winter, nou, dan hast prachtige uitzichten. Dus juist volle meer als de meeste mensen, denk ik. Als het rijdt, dan rijdt het soms ik omheen. Een hele aparte gewaarwording. Als je dus uit het raam zegt, dan ben je gewend dat het water naar beneden valt. Maar je rijdt het zo nou en dan omheen door de wind. En de twist om de water te heen. Het variëren in het najaar, dan komen hier een protte miggen en andere insecten op die watertoer houden. Om een mooi plekje te zoeken voor de winter. Maar dan in het voorjaar komen ze er weer uit. En dan hebben we hier een enorm feest van vogels om de toer heen, want die happen die insecten dan op. En dat is prachtig als je dan uit het raam zucht, dan is dat een hele mooie vogeldongens eigenlijk. Dan doeken ze naar beneden en omheen. En nou ja, dat zijn kraaien en meeuwen. En dat is ook een fantastisch mooi gezicht. Dan weet je wel dat je op hechten zit. Nou, als het hier maar 3 dagen als het warmst is, dan verneemt het hem wel heen weg hier. Dus na 3 dagen, er zit natuurlijk iets beweging in. En dat verneemt het wel. Of als het heel erg mistig is, dan stekst je gewoon bovenuit. En dus just is helemaal niks. Dan ben je eigenlijk helemaal in een onwerkelijke wereld, zeg maar. Als je mooie wolkenpartijen voorbij komen. En zeker nou in de winter, als het dan heel de zon ondergaat, een prachtige zonsondergang. En dus echt fantastisch. Dan worden we al helemaal enthousiast. Dan zitten we helemaal in het werk en dan zei het Henk bijvoorbeeld, mast die loften zien. Dan ben we er al een keer weer uit verzeild. Maar dat is gewoon hartstikke leuk. Heel erg leuk bijkomstig iets om hier te werken.